Een zingende stembus om je stem te laten horen. En een militaire oefening op de Maas. Ik denk dat het heel belangrijk is dat de mensen zien wat wij doen en dat wij trainen voor het geval dat we ingezet moeten gaan worden in het geval van oorlog. Dat mensen zien hoe wij onze spullen en onze eenheden naar de overkant kunnen krijgen. Dat en meer lokale verhalen, je ziet het in Rondje Limburg. Hoi, wat leuk dat je kijkt naar Rondje Limburg. Ja, en we kunnen er natuurlijk niet omheen, want Nederland en ook Limburg stond deze week in het teken van de gemeenteraadsverkiezingen. Maar voordat we daarna gaan kijken, gaan we hier de Maas op. Want het lijkt misschien nu wel weer rustig tussen Grubbevorst en Velde, maar dat was dinsdag nog wel anders. Toen vond er namelijk een grote militaire oefening plaats. Heel belangrijk, aangezien de dreiging in het oosten toch steeds groter wordt. En we nieuw brugslagmateriaal hebben en er heel veel rivieren zijn waar we overheen moeten als we die kant op moeten, is brugslag en brugslag operatie oefenen steeds belangrijker. In het scenario is de brug uitgeschoten en zorgen wij ervoor dat onze eenheden bevoorraad kunnen blijven, gewonden afgevoerd kunnen worden door middel van een veeroperatie die we hier uitbrengen. Ja, waarom juist op deze plek? Ja, we hebben op veel locaties in Nederland wel geoefend. Dit is een van de weinige locaties waar we nog niet geoefend hadden. Helemaal met onze nieuwe spullen. We hebben nieuwe boten, nieuwe vlotten. Is dit een unieke kans om hier een keer te oefenen. Dat werd vandaag gedaan, onder grote belangstelling van mensen uit de buurt. Sommigen hadden daar heel wat voor over. Geurt, het gij er al een tietje zet? Ja, vanaf vanmorgen 3 uur. Dus dan zouden we vanmorgen om 3 uur beginnen. En nou, wij waren om 3 uur hier en we hebben alleen maar militairen zien lopen. En dan krijgen we achteraf te horen, ze beginnen pas om 8 uur. Ik vind het gewoon geweldig om te zien. Zoiets zie je toch maar zelden. Daar wil ik best bij zijn hoor. Ik vind het indrukwekkend. Dat maken we eigenlijk maar zelden mee dat er zoiets gebeurt. Dus ik zag het op Facebook voorbij komen. Ik denk, hupsakee, even kijken, even abonneren. Ik denk dat het heel belangrijk is dat de mensen zien wat wij doen en dat wij trainen voor het geval dat we ingezet moeten gaan worden in het geval van oorlog. Dat mensen zien hoe wij onze spullen en onze eenheden naar de overkant kunnen krijgen. Zeker, dat is heel erg belangrijk. Zeker in de huidige tijd. Dat was toch bij de lesbelieven en dit soort complexe dingen is het natuurlijk toch wel belangrijk dat die strakschot bij gevaar strakschot kunnen functioneren. Het is fijn dat ze dat hier kunnen oefenen. En die zitten allemaal kort bij elkaar. We hebben de Maas. Ja, mooi toch? Het wordt alleen maar steeds spannender in de wereld. En dan vind ik het toch ook wel belangrijk dat ze gewoon oefenen en worden ook moet zien dat iedereen er ook begrip voor moet hebben. Dat begrip hadden de toeschouwers langs de kant vandaag zeker. Want ook hier wordt de spanning gevoeld van de oorlog in het Midden-Oosten. Maar dat was voor de militairen vandaag zeker niet de enige reden om hier te oefenen. Ja, voor ons is het natuurlijk ook een stukje kennis maken met Defensie. En laten zien dat wij er ook voor zijn als er een brug uit ligt bij een civiel ongeval. Kunnen wij ook ondersteunen om het veer in stand te houden, zodat in ieder geval burgers nog naar de overkant kunnen komen. Op wat opstartproblemen na verliep de oefening vandaag volgens plan. Rond 2 uur vandaag kon het veer weer in de vaart en om 4 uur waren de militairen weer vertrokken. Deze week oefent de compagnie nog op andere plekken in het land met het oversteken van de IJssel en de Rijn. Ja, een grote operatie hier op de Maas. Gelukkig dat het maar een oefening was. Voordat we naar de echte gemeenteraadsverkiezingen gaan voor mensen boven de 18 jaar, brengen we eerst een bezoekje aan groep 8 in Panningen, die een eigen partij oprichten. Jullie hebben de partij Krachtig opgericht. Hoe is dat een beetje tot stand gekomen? Nou, we begonnen eigenlijk gelijk bij dag 1 van groep 8. We hadden het boek Groep 8 aan de macht. En dat gaat eigenlijk over een klas die best wel veel herrie schopt. En toen begon de meester in dat boek eigenlijk een klassenregering op te starten. Dus ze hebben allemaal partij bedacht. En we vonden dat zo'n leuk idee dat we dat zelf ook hebben gedaan. En we verdiepen onszelf met onze hele groep ook gewoon echt in de hele regering en alles. En we zijn ook naar het gemeentehuis geweest voor de raadzaal, de Democratie. En we hebben een safari-tocht gedaan, dus we hebben ons er helemaal in verdiept. Hoe zijn jullie op de naam gekomen? Nou, we vonden de naam heel erg
krachtig en het is lekker kort. Het is ook origineel, vind ik. Ja, dus we hebben daarvoor gekozen. We hebben ook gestemd met de hele klas en dat was hem geworden. En hoe hebben jullie een beetje afgestemd welke onderwerpen jullie belangrijk vonden voor de partij? Nou, we hebben niet per se afgestemd, maar de meester had een groepje gemaakt. En dat was zeg maar de groep van de standpunten. En die moesten alle standpunten gaan bedenken. En ja, dat zijn ze dan eigenlijk geworden. En hoe was het om zoveel onderzoek te doen, dus langs de gemeente te gaan, dat soort dingen? Ik vond het heel leuk, omdat we hadden dat ook al met de landelijke verkiezingen. Hadden we al heel erg erin verdiept. En daar waren we al met de klas heel erg mee bezig. Dus is het eigenlijk gewoon vanzelf een beetje gegaan. En ja, volgens mij vond de klas het zelf ook heel leuk om gewoon met z'n allen dat te doen. En we hadden het opgedeeld in groepjes, dus dan ging het heel makkelijk. En met hoeveel zijn jullie in totaal voor die partij? 24. En hoe lang zijn jullie er nou in totaal mee bezig geweest? Een weekje of 2, denk ik. En wat is jou het meeste bijgebleven van het hele onderzoek en de partij opzetten? Ik denk wel het logo maken en naar het gemeentehuis gaan en het boek van groep 8 van Jacques Vriends. We hadden zeg maar een groepje en daarin gingen we zeg maar de standpunten, hadden we eerst gebaseerd op de standpunten die ze al hadden voor gemeente Peel-Maas. Dus hadden we die daarna ook nog zelf gemaakt en we hebben er ook een paar hierachter liggen. En wij vonden zelf de belangrijkste, dat jongeren die zich misdragen, die krijgen hulp bij de jeugdzorg, zodat ze daarvan kunnen leren. Want straffen voor alles wat er gebeurt, dat werkt niet altijd. Dus dan is het ook handig als ze hulp krijgen. En we wilden een fatbike en vapeverbod, want fatbikes zijn gewoon gevaarlijk en ja, als je daar zonder helm op rijdt, dan kan dat gewoon heel gevaarlijk zijn. En vapen, dat is gewoon gevaarlijk voor je gezondheid. Het laatste standpunt was veiligheid. Want wij vinden het belangrijk dat iedereen veilig is. En dat bijvoorbeeld vapen, dat je longen veilig blijven. Ja, dat de jeugd de toekomst heeft, dat blijkt wel weer daar in Panningen. Door naar de echte gemeenteraadsverkiezingen. Op veel plekken in Limburg zijn ze bezig om de stembureaus beter bereikbaar te maken. In Maastricht hebben ze wel een heel bijzonder vervoersmiddel om de mensen toch naar de stembureaus te krijgen. Heel goed. Ja, je bent kort. Kijk wel lekker. Waar het voor de een een eitje is om naar het stembureau te gaan en het vakje rood te kleuren, is het voor de ander heel lastig en soms zelfs onmogelijk. Bijvoorbeeld ouderen die slechter been zijn. Bij woonzorgcentrum De Bijaard worden de bewoners geholpen. Met behulp van een stemriksja worden zij naar het stemlokaal gebracht. We hebben beseft dat de mensen die wij normaal ook met de riksja altijd vervoeren, omdat ze even een ritje naar buiten willen hebben, dat die eigenlijk nooit met stemmen in de gelegenheid zijn om zelf te komen, omdat ze of slechter been zijn of om andere redenen. En toen hebben we gedacht, ja, maar er is eigenlijk een heel groot deel van de bevolking die niet kan stemmen. Ook in Maastricht. Dus we kwamen op het idee van, als we nou eens in ieder geval de verzorgingshuizen uitnodigen om hun eigen bewoners en eventueel mensen in de dagopvang uitnodigen om die mensen ook te laten stemmen. Ja, ik denk dat we nu de gelegenheid hebben om mensen die eigenlijk anders niet zo makkelijk kunnen gaan stemmen, maar die wel een heleboel ervaring hebben in Nederland, dat die ook de kans hebben om ook een stem uit te brengen. Wij doen dit nu eigenlijk voor de eerste keer. En deze plek bij de Bergen is eigenlijk de eerste plek waar we de eerste try-out, om het zo te zeggen, gaan doen. Het is ook bij de andere huizen hebben we het wel bekendgemaakt. Maar daar hebben ze nog niet zo de enthousiasme kunnen vinden om de mensen ook echt mee te laten nemen. Maar ik denk dat dit een goed voorbeeld doet goed volgen. Doeg! Succes, hè? In onze stad zijn slechts 2 woonzorgcentra waar ouderen vanuit huis kunnen stemmen. Een deel van de ouderen moet dus op zoek naar een andere manier om naar een stemlokaal te komen. De bewoners van De Bijaard mogen een kort ritje maken naar het stadhuis om te stemmen. Ze zijn blij dat ze op deze manier geholpen worden. Fijn. Even gedaan. Dus, Ziet je blij dat je gestemd hebt? Ja, zolang als het kan. Hè.
natuur erbij, vind ik. Ja. Ja, geweldig. Ja, heerlijk. Ja, dat is echt, we hebben dus prachtige zon. En ja, het is een beetje fris, maar het was wel heel fijn, ja. Anders had ik dus niet dat hij gekomen. Dat is te weet. Ik ken wel de berg af, maar niet meer berg op. Dus dat lukt me daar niet mee. Voor de bewoners is het fijn dat ze hun stem toch kunnen uitbrengen. En voor de vrijwilligers is het dankbaar werk. Ja, dat is helemaal fantastisch. We fietsen natuurlijk door de week ook altijd. Dames zijn alles mee geweest, maar naar het stembureau te gaan, dat is helemaal apart. Fijn dat ze gehoord worden, dat de ouderen ook nog kunnen stemmen. En daar doen we het voor. Ik heb de hele dag hiervoor gereserveerd, dus laat ze maar komen. Ja, mooi dat de mensen zo toch naar de stembus konden. En ik heb ze hier bij me, de briefjes van het stembureau. En niet zomaar een stembureau, want in Horst aan de Maas ging een echte zingende stembus langs de verschillende dorpen om letterlijk hun stem te laten horen. Jullie kwamen net hier aan in Grubbevorst, al zingend. Wat zijn jullie aan het doen vandaag? We zijn met de stembus gaan we langs allerlei verschillende stembureaus hier in Horst aan de Maas om lekker onze stem te laten horen, terwijl mensen hun stem aan het laten horen zijn. En waarom doen jullie dat? Nou, vooral om zingen in een koor, gewoon samen zingen om het meer onder de aandacht te brengen. En gewoon, ja, ook om mensen bij elkaar te brengen die normaal niet zo vaak zingen, maar het leuk vinden om eens een keer buiten de douche, buiten de tuin, gewoon eens met andere mensen te gaan zingen. En nu begint iedereen gewoon lekker fun te hebben in het zingen en je merkt ook dat iedereen, het wordt echt een soort, we zijn met z'n allen op schoolreisje en dat maakt het gewoon echt heel leuk. Mensen hebben echt lol met elkaar met het zingen en dat is precies wat we hoopten dat er zou gebeuren en dat gebeurt ook nu en dat is echt super vet. Waarom doe je hier aan mee? Ik vind het leuk om te zingen en ze vonden het ook leuk om een koor te organiseren. Dus we zijn door de hele gemeente een stemming aan het creëren. Ja, want waarom is dat belangrijk? Vrolijkheid, beetje lachen met de mensen. Doe allemaal niet zo serieus. Samen zingen, ja, dat is een heel bijzondere manier van contact hebben met de ander. Ik bedoel, sowieso heb ik al heel veel moeite met überhaupt gesprekvorming in een normale zin, zeg maar. Maar in zang verloopt het eigenlijk automatisch. Dat is automatisch een haast niet te verklaren contact. Dat is bijzonder. Dat voel je wanneer je het doet. Waarom bent u op de stembus gestapt vandaag? Ik heb even getwijfeld inderdaad, maar uiteindelijk dacht ik ga het gewoon doen. Superleuk om met elkaar te zingen en mensen te motiveren om hun stem uit te brengen. Ja, van waar de twijfel? Ja, je staat toch een beetje in de kijker, maar je staat niet alleen. Dus dat voelt ook heel erg goed. Je leert andere mensen kennen. Je moet echt in heel korte tijd nummers leren zingen. En ik probeer het ook echt zonder tekst te doen. Dus ik vind dat echt superleuk om samen te zingen. Ja, wie weet dat er over 4 jaar dus wel op meer plekken zo'n mooie stemmen te horen zijn. We gaan door naar Venlo, want daar zit de sfeer er ook goed in bij Brownies en Downies. Ze hebben dubbel feest, want ze bestaan 10 jaar en vieren ook Wereld Down Syndroomdag. De horecazaak vierde afgelopen maanden 10-jarig jubileum. De lunchroom biedt een werkplek aan mensen met het syndroom van Down of een andere genetische of verstandelijke beperking. Ik vind het gewoon heel leuk om mensen hun eten klaar te maken en hun eten dan te serveren. Het voelt hartstikke fijn. Ik heb echt zoiets van, ja, hier hoor ik thuis. Zou ik nog een koffie mogen alsjeblieft? Tuurlijk, een koffie. Komt eraan. Top, dankjewel. Ja, het zijn mensen met een beperking die buiten de reguliere arbeidsmarkt vallen. Dus die geen betaalde arbeid kunnen verrichten. En die kunnen dan hier terecht. Ieder mens heeft de behoefte om mee te draaien in de maatschappij. En voor de meeste mensen is dat heel vanzelfsprekend. Je gaat naar school, daarna werken. Je gaat bij de sportvereniging en een avondje naar de kroeg en je draait mee. Keurig, Niels. Dank je. Maar voor deze doelgroep, mensen met een verstandelijke beperking, is dat niet zo vanzelfsprekend. En ik denk dat Brownies & Downies een voorbeeld is van een bedrijf dat mensen met een beperking de kans geeft om volwaardig mee te draaien in een echt bedrijf.
om succeservaringen op te doen, om te kunnen werken aan hun zelfvertrouwen en ja, net als ieder ander mens gewoon echt mee te doen. Ik leer van hun en hun leren van mij. We leren van elkaar. Heel leuk, ja. Hij zegt mijn plek, hij vult me echt op mijn plek, hij vult me echt toe. En soms als ik ergens hulp bij nodig heb, dan vroeg ik dat gewoon als ik iets niet weet of zo, dan vroeg ik dat van de leiding hier op het werk. We hebben ook specifieke leerdoelen, worden in samenspraak met de medewerker zelf geformuleerd. En daar werken we aan en dat wordt dan geëvalueerd. En als het doel behaald is, worden er wel nieuwe doelen bedacht. Ja, als je daar niet meer vrolijk van wordt. We gaan door naar Margraten, want daar werd een bijzondere mozaïekbank onthuld. Afgelopen zaterdag werd in het Wiggenspark in Margraten een mozaïekbank onthuld ter ere van emeritus pastoor Frits Jansen. Bij het ontwerp was goed nagedacht over de rol die de pastoor heeft gespeeld in de parochie. Ja, die wereld van zijn kerk is zo bepalend geweest in zijn leven en ook de wereld van de parochie bij elkaar houden eigenlijk. Dat was eigenlijk het voornaamste doel en dat is ook echt een verhalenverteller. Dat heb ik eigenlijk willen uitdrukken met het ontwerp. Pastoor heeft, toen ik van dit project hoorde, meteen gezegd, dit is wat ik graag wil. Dit is wat ik fijn vind, als mensen bij elkaar komen en samen gaat verwezenlijken en maar vooral bij elkaar komen. De NSC heeft meteen heel spontaan gezegd, ik wil dat wel financieren, gedeeltelijk vanuit zijn afscheidscadeau en een groot deel vanuit persoonlijk, vanuit zijn eigen geld. Het ontwerp was een ambitieus project. De ontwerper had dus een projectie gemaakt op de bank van alles wat hij daar wilde afgebeeld hebben. Dus we hoefden eigenlijk alleen maar in te vullen. Maar het mozaïek moest ook geknipt worden? Ja. Wie deed dat? Dat deed hij zelf. Ja hoor, priegelen met een steenschaartje. Ja, 3 van de 4 keer gaat het goed, maar 1 van de 4 dan valt het op de grond. De pastoor zelf is ook nauw betrokken geweest bij het initiatief. Ik ben er een beetje betrokken geraakt doordat ik zelf in mijn eigen dacht, ik moet iets nalaten wat blijvend is. En er was een groep die waren bezig, al langer bezig, om iets sociaals te doen. En daar ben ik op ingesprongen en heb ik gezegd, jongens, dat wil ik steunen. Daar ga ik achter staan door dat werk. En dat hebben ze nu, dat resultaat heb ik nu vandaag gezien. Wat vind je van het bankje? Prima, mooi, schitterend. Eigen productie, gansmergrote. Ja, en daarmee zit ons Rondje Limburg er voor deze week weer op. Volgende week zijn we er gewoon weer met nieuwe verhalen. Tot dan!